Maar eerlijk gezegd, je hebt wel een hele mooie versiering hier op jouw mobiel. Ja, dat is leuk, hè? Wat is het? Nou, allemaal verlichting is er. Dat knippert en dat flikkert. Dat kijk zo even aan. Alleen die lampjes voor, die zijn een beetje kapot. En dan heb ik deze nog. En dan heb ik ook nog deze. Even kijken hoor, ja. Zo. En die hoort er dan nog voor te zitten, zo. Nou, prachtig. Ja, dan vooral dat er wat schemen dan. En de mensen die lachen en die vinden het leuk. Je noemt me toch altijd al een kermisattractie. Dus, Het valt wel op in elk geval. Dat denk ik zeker is. Misschien ook belangrijk hè, voor jou in deze donkere dagen. Je wil goed opvallen. Ja, best. Ja. En de mensen zwaaien altijd, dus dat vind ik leuk. Ja, dat maakt wel over. Beetje vrolijkheid in deze tijd, dat mag wel. Zoveel ellende in de wereld. Dus we moeten er maar wat van maken dan. Geweldig.